Simone Bolelli is een 23-jarige Italiaan, komt uit Bologna en is vorig jaar de top 50 ingedoken en houdt van het spelen op snelle banen. Hier heeft Nadal een antwoord op de voorhand van de Italiaan, maar de Spanjaard heeft het moeilijk in de eerste set. Het gaat gelijk op aan het begin. Bolelli heeft het initiatief en Nadal moet acclimatiseren op de snelle baan van Ahoy. De service van Nadal zocht vaak de backhand van Bolelli. Hier komt hij in, maar wordt prachtig gepasseerd door de Italiaan. En Nadal in de problemen bij een 2-2 stand in de eerste set als hij dus serveert. En hij wordt gebroken. Bolelli op 3-2, behoudt zijn opslag, 4-2 dus. En de Italiaan voelt zich lekker in die eerste set. Valt aan op de backhand van Nadal. Heeft zelf een hele goede voorhand. Hier speelt hij hem rechtdoor langs de lijn. En Robin Haase ziet dat Nadal de eerste set verliest met 6-4. In de tweede set zoekt Nadal zijn ritme. Zijn passing shot. Dit is er een. Met de voorhand. Het bekende gebaar. En hij vindt zijn draai. Voorhand gaat lopen. Backhand slice gaat lopen. En Bolelli komt onder druk te staan. Mooi cross geslagen. En aan het net kan hij te makkelijk afvolleren. Rafael Nadal. Hij breekt bij 3-2. Komt op 4-2 voor in de tweede set. Maar een wedstrijd voor een vol Ahoy. Met veel spanning. Goeie backhand recht doorgeslagen van Nadal. En hij pakt de tweede set met 6-2. Ziet ook Ruud Gullit, Pierre van Hooijdonk, Ronald Koeman, Brian Roy. Ze waren er allemaal om de wereldster aan het werk te zien. De derde set. Service van Bolelli. Nadal heeft de eerste game gewonnen. Staat dus met 1-0 voor. Slice backhand. En dan weer de versnelling van Nadal. En hij krijgt Bolelli aan het lopen. Hier zo'n befaamde voorhand. En 3 breekpunten in deze game voor Nadal. Maar die breekpunten weet hij niet te benutten. Want hier is inmiddels voordeel. Goede service van Bolelli. En breekkansen weg voor Nadal. 1-1. Het gaat gelijk op in de derde set. 2-2, 3-3, 4-4. En Nadal aan service. Lastige game voor de man van Mallorca. Hier legt hij de bal kort achter het net. Gehaald door Bolelli. Geen breekpunten voor de Italiaan. En Nadal op juice. Goede service. Komt op voordeel en zal uiteindelijk de game pakken. 5-4. Bolelli aan service. En met de netband. Gelukje voor Nadal. Biedt zijn excuses aan. En hij komt op matchpoint. Bij een 5-4 voorsprong in de derde set. Maar die matchpoints, hij had er 2 in deze game, worden weggewerkt door Bolelli. Nadal komt uiteindelijk op een 6-5 voorsprong in die derde set als de Italiaan serveert. Op het verkeerde been. En 2 matchpoints opnieuw voor Rafael Nadal. 15-40. En een misser met de backhand. Nadal gaat door het oog van de naald. Wint met 7-5 in de derde set van Simone Bolelli. En speelt in de volgende ronde tegen Grigor Dimitrov uit Bulgarije.